Dit is het TV West Nieuws van woensdag 11 februari. Met daarin Delft opgeschrikt door 5 branden in 1 nacht. Scholen moeten in geval van incidenten meer openheid van zaken geven, zegt Zoetermeerse schooldirecteur. En jezelf verwonden door deo te sprayen. Het is een rage onder kinderen. Dag dames en heren. 5 branden in een paar uur tijd in de Delftse wijk Tandhof vannacht. De ravage is groot, maar het had nog veel erger kunnen zijn. Volgens de politie zijn bijna alle branden begonnen in kliko's die tegen panden zijn aangezet. En de buurt vraagt zich af wie die branden op zijn geweten heeft. Binnen een straal van zo'n 700 meter wordt in de wijk Tandhof afgelopen nacht een spoor van ravage aangericht. De ellende begint 's nachts om 4:15 als er brand wordt gesticht in het clubhuis van Kindertuin De Zonnebloem. Het is aan die hoek, daar is het begonnen, maar het is even helemaal doorgetrokken tot achterin. Moet u maar binnenkijken, het is echt volkomen uitgebrand. Een paar minuten later is een huis aan de Eekhoornhof aan de beurt, waar bouwafval in de tuin in de fik wordt gestoken. We zijn 6 weken aan het klussen geweest en zouden vandaag verhuizen. Dus dat gaat even niet door. Dan staat een kliko achter snackbar Rico in brand. Door snel ingrijpen kan voorkomen worden dat de snackbar vlam vat. Om 4:15 zijn er brandhaarden bij basisschool De Regenboog en in een kinderdagverblijf bij basisschool De Ark. Langzamerhand hoor je steeds meer van het hele verhaal. Ja, dat er op meerdere plekken brand is gesticht. Want ik zag het inderdaad ook bij de schooltuinen. Ja, ik zou zeggen verzin een beetje een normale hobby. Ik vind het afschuwelijk. Ik vind het heel erg. Ik heb begrepen dat het wel op 5-6 plekken was. En ik vind dat heel erg voor deze wijk, ja. Als gevolg van de brandlucht in de scholen krijgt een aantal klassen van De Regenboog vandaag vrij. En De Ark blijft zelfs helemaal gesloten. Gisteren zaten we nog even te rekenen en dat doen en nu zijn we gewoon vrij. Ja. Nu mogen we gewoon lekker chillen op de bank. Vind je niet leuk dat je vandaag vrij bent? Nou, wel een beetje, maar ik vind het ook wel weer jammer, want ik wil ook graag weer leren en dat mis ik wel. En alle werkjes zijn weg die jullie gemaakt hebben van alle jaren. Maar het komt helemaal goed, hè? Je bent verdrietig, hè? Ja. Wat vind je ervan, van degenen die dat gedaan hebben? Niet goed. Dan hopen we maar dat ze gauw die stoute jongens oppakken. Nou. De veranderingen in de zorg per 1 januari hebben in Den Haag niet tot grote problemen geleid. Dat zegt wethouder Karsten Klein. Sinds begin dit jaar zijn het niet de provincie en het Rijk die verantwoordelijk zijn voor de jeugd- en ouderenzorg, maar de gemeente. Door extra geld hiervoor uit te trekken, valt de overgang in Den Haag mee. Deze investering van 30 miljoen euro moet zorgen voor een zachte landing van de veranderingen in de zorg. En dat is voor de eerste maand gelukt, maar het ging niet vanzelf. Nou, het was een hele aanloop zeg maar na 1 januari toe. Dus echt enorm hard gewerkt door de gemeente om alles zo te organiseren dat ook iedereen zijn zorg behoudt vanaf 1 januari. Dat is als volgt georganiseerd. In Den Haag zijn 21 servicepunten opgericht. Daar kunnen inwoners terecht voor vragen op het gebied van onder andere zorg en werk. Verder zijn er 11 sociale wijkteams actief. Zij gaan de wijk in om hulp en ondersteuning te bieden aan mensen die dat nodig hebben. Via internet kan ook zorg worden aangevraagd. Het formulier van advies op maat is in januari 500 keer ingevuld. En het loopt zoals gepland, vindt de wethouder. En op dit moment zien we gewoon dat mensen de hulp en ondersteuning krijgen die ze nodig hebben. Maar er is ook kritiek, vooral op de communicatie. Het vinden van de zorg, het vinden van de weg. Niet iedereen heeft een netwerk van kinderen of buren die mij kunnen helpen. Nogmaals, gisteren sprak ik iemand die zegt, ja, ik ben 92 jaar, ik ben nu nog goed ter been. Maar soms heb ik hulp nodig en ik weet echt niet waar ik moet zijn om de zorg te vinden die ik nodig heb. Den Haag wijst erop dat eind vorig jaar een campagne is gestart die mensen duidelijk maakt welke veranderingen er zijn. Toch is er over het algemeen opluchting over de Haagse resultaten. Ja, het valt mee, maar dat komt zeker omdat wij extra geïnvesteerd hebben met dit college in de ouderenzorg. Juist om ervoor te zorgen dat ouderen die nu hulp nodig hebben, dat die dat voorlopig ook gaan krijgen. Dat is ons gelukt, maar dat was ons zonder die investeringen niet gelukt vanwege de landelijke bezuinigingen. Den Haag zegt de komende 2 jaar de meeste zorg te kunnen garanderen. En dat komt door de extra investeringen van de stad. Na 2017 dan moet de gemeentelijke organisatie zo oppakken
poten staan, dat de zorg ook met wel wat minder geld geleverd kan worden. En daarmee zou dan de beloofde zachte landing een feit moeten zijn. En we blijven bij de zorg, want het lang verwachte plan van aanpak voor de kwaliteitsverbetering van verpleeghuizen is er. Staatssecretaris Van Rijn presenteerde het vanmorgen in het Haagse verpleeghuis Bos en Duin. En de belangrijkste conclusie, er moet meer worden samengewerkt. In het kort behelst het plan twee delen. In kaart brengen waar de zorg goed is en waar onder de maat. En de zorg verbeteren door met alle partijen beter te luisteren naar de cliënt en zijn verwanten. Klinkt goed, maar hoe gaan we dat in de praktijk doen? Wat de zorgverleners en de specialisten ouderengeneeskunde hier vanmorgen tegen mij zeggen is van geef ons ruimte. Geef ons ruimte om misschien minder lijstjes in te vullen, maar meer oog te kunnen hebben voor wat bewoners en cliënten en hun mantelzorgers willen. Het kan soms gaan over zorg, maar soms ook over activiteiten. Vinden die plannen gehoor bij de beroepsgroep? Ik denk dat dat een moeilijke omslag is. Ik denk dat dat heel veel tijd kost en investering kost. En dat we daarin goed in gesprek moeten ook zijn met de verzorgenden. De mensen die dat daadwerkelijk moeten gaan uitvoeren. Maar het draait natuurlijk om de cliënt. Gelooft die dat het beter wordt? Ik hoop het wel. Maar het is hier al goed hoor. Als iedereen echt wil, lukt het. Maar het zal moeilijk zijn om iedereen op één lijn te krijgen. Gaat het wat worden met het plan en de uitvoering vooral? Weet u, dit plan is pas geslaagd als zorgverleners en cliënten en mantelzorgers zeggen van ja, ik voel dat de kwaliteit van leven verbetert en niet of de papieren werkelijkheid beter is geworden. De financiële problemen voor de gemeente Delft blijven zich opstapelen. Vanwege een miljoenentekort werd de gemeente vorig jaar al onder toezicht gesteld van de provincie Zuid-Holland. En uit nieuw onderzoek blijkt nu dat de grondexploitatie van grote bouwprojecten minder opbrengt dan de gemeente had verwacht. De gemeenteraad werd gisteravond verrast tijdens een commissievergadering door wethouder Harpen en op de hoogte gebracht van de nieuwe financiële tegenvaller. Zijn we in controle? En hebben we nou alle lijken uit de kast? En het antwoord daarop is nee. Het is nog te vroeg om u met bedragen lastig te vallen. Maar dat wij nog met een vervelende boodschap bij u terugkomen, dat is wel duidelijk. Het is nog niet duidelijk hoe groot deze tegenvaller uitvalt. Maar oppositiepartij SP houdt rekening met een zeer fors bedrag. Het is heel moeilijk te zeggen, maar als de wethouder al zo'n vooraankondiging geeft in de commissie, ja, dat is redelijk uniek. Dus ik verwacht dat het wel weer om miljoenen gaat, ja. Dan hebben we het dan over een paar miljoen of in de tientallen? Nou, ik denk wel in de tientallen, ja. Delft staat vanwege het financiële debakel met de spoorzone onder toezicht van de provincie Zuid-Holland. Maar met een nieuwe financiële tegenvaller is het niet ondenkbaar dat Delft een artikel 12 gemeente wordt. Het feit dat we onder preventief toezicht staan betekent ook dat er mogelijkheid zit dat er artikel 12 aangekoppeld wordt. Dat hoeft niet, vandaar dat de gemeente ook nu in gesprek is met de provincie en ministeries over mogelijke oplossingen. Dus afhankelijk van hoe die gesprekken lopen zal dat in de loop der tijd duidelijk worden. Maar hoe heeft het zover kunnen komen? Waar ging het mis bij de grondexploitatie? Het positief, te positief inschatten van de verkoop van de grond. En dan de kosten die je gaat maken om het allemaal voor te bereiden, die kan je dan als het ware wegstrepen tegen de opbrengsten. Maar ja, als de opbrengsten dan veel lager zijn dan het college verwacht, dan heb je een gigantisch probleem. Zo'n groot probleem dat Delft zich opmaakt voor een nieuwe bezuinigingsronde. Dat betekent wel dat we de hand op de knip moeten houden. We kunnen niet overal geld maar aan uitgeven. Dat zal ergens pijn gaan doen. Maar het ligt ook een beetje aan hoe groot de bedragen zullen zijn en wat de situatie is van hoeveel we ook de knip erop moeten houden. Eind maart wordt duidelijk hoe groot de nieuwe financiële tegenvaller precies bedraagt. Een heel klein deel van het geld voor de nieuwe megamoskee in Gouda komt uit het buitenland. En dan uit twee Europese landen, dus niet uit het Midden-Oosten. Dat schrijft minister Opstelten in een brief aan de Tweede Kamer. Het gaat om 0,05% van het totaalbedrag. Omwonenden en politieke partijen plaatsten eerder vraagtekens bij de financiering van de moskee. Ze vreesden dat er geld van streng islamitische moslims zou komen. Morgen is er een bewonersbijeenkomst. In de gemeente Rijswijk wordt de meeste energie verspild van heel Nederland. Dat blijkt uit cijfers van de website bespaarnu.nl. Rijswijk bungelt helemaal onderaan de lijst van gemeenten als het gaat om energiezuinigheid. Op de site kunnen alle huiseigenaren in Nederland zien hoeveel geld ze zouden kunnen besparen op een energierekening. In Zuid-Holland zijn de inwoners van Pijnakkernootdorp het zuinigst met energie. De gemeente staat op plek 27.
Scholen moeten veel opener zijn over incidenten die zich afspelen op school. Dat vindt de bestuursvoorzitter van de scholencombinatie in Zoetermeer, Peter Reynalda. Met name als het gaat om gevallen van seksuele intimidatie via sociale media is een open cultuur beter, zowel binnen de school als naar buiten. Een Haags advocatenbureau dat gespecialiseerd is in onderwijsgeschillen ziet jaarlijks zo'n 10 gevallen voorbij komen van ongepast gedrag van docenten naar leerlingen via sociale media. Seksueel getinte appjes of Facebookberichten naar leerlingen. Het mag niet en de meeste scholen hebben protocollen voor als het wel gebeurt. Maar één ding staat meestal niet in die protocollen. Openheid over wat er heeft gespeeld. Peter Reynalda gaat als bestuursvoorzitter over 3 middelbare scholen in Zoetermeer. En ook hij heeft dit soort gevallen meegemaakt. Ik loop aardig wat jaartjes mee als schoolleider. En ik heb het in mijn hele carrière misschien 3 of 4 keer meegemaakt. De natuurlijke reflex van scholen bij elk incident is totale stilte. Maar juist als het gaat om seksuele intimidatie is dat volgens Reynalda niet de juiste keus. Scholen zijn altijd bang dat dat ten koste van hun leerlingenaantallen gaat. En scholen die zijn dan snel geneigd om dingen in de doofpot te stoppen of om onder het tapijt te vegen. Dat is absoluut niet de manier. Volgens mij is het zo dat ouders ook heel goed snappen dat scholen gewoon een onderdeel van de maatschappij zijn. En dat het er meer om gaat hoe je ermee omgaat dan dat je het op een gegeven moment wegstopt. Een open schoolcultuur zorgt er daarnaast voor dat Einzelgängers moeilijker kans maken en mensen aanspreekbaar zijn op hun gedrag. Hoe vaak het voorkomt dat leraren ongepast gedrag vertonen naar hun leerlingen toe via sociale media, is moeilijk te achterhalen. Maar het Haagse advocatenkantoor Brussé-Lindeboom, dat gespecialiseerd is in onderwijsgeschillen, behandelt ongeveer 10 zaken per jaar. Dat lijkt niet veel. Er werken ruim 70.000 docenten in het voortgezet onderwijs. Maar uit het laatst beschikbare jaarverslag van de onderwijsinspectie van het schooljaar 2012-2013 blijkt dat het aantal meldingen van seksuele intimidatie dat jaar is toegenomen van zo'n 100 naar ongeveer 130. Een opvallende stijging, vindt de inspectie. En zo schrijft ze: deze intimidatie vindt steeds vaker ook via de moderne sociale media plaats. Leerlingen die wij spreken in Den Haag en Zoetermeer herkennen zich er vrijwel niet in. Nee, helemaal niet. Dat hebben wij gelukkig geen last van, nee. Nou, ik weet alleen op mijn oude school dat een Fransleraar van mij, die is ontslagen omdat hij relatie had met een leerling van ons. Niet bij ons op school, ook niet wel van het nieuws, maar niet van onze school. Nee, gelukkig maar dan. Ja, klopt. Ja. Hoe dan ook, het is een thema dat het werkveld erg bezighoudt. Dat constateert Kennisnet, een organisatie die scholen adviseert bij alles wat met computers en social media te maken heeft. Nou, wat in het onderwijsveld wel heel erg onderwerp van gesprek is, is sociale veiligheid en dan de relatie tot internet. Dus digitaal pesten is een enorm onderwerp op scholen, met name op conferenties. Heel veel congressen die daarover gaan en waar heel veel de scholen op afkomen. Als het specifiek om seksuele intimidatie gaat, vindt ook Pijpers, de doofpot, niet de oplossing. Als je het weg gaat stoppen in de hoop dat niemand het opmerkt, dan je kunt vergif op innemen dat het wel een keer uitkomt. En dat het dan heel hard terugkomt ook. En dat is gewoon niet goed voor de imago van je school. Lerarenvakbond AOB komt elk jaar wel enkele gevallen tegen van docenten die worden ontslagen wegens seksuele intimidatie van leerlingen via sociale media. De bond benadrukt dat het om relatief hele kleine aantallen gaat. En de openheid, die volgens schooldirecteur Peter Reynalda zo belangrijk is, verdient volgens de vakbond wel een nuance. Ik denk dat de openheid altijd goed is, zowel intern als extern. Waar het altijd om gaat is, wat breng je dan naar buiten en waar gaat het om? Welke openheid heb je het over? Want juist als het om kinderen gaat of jonge leerlingen gaat, studenten gaat, moet je natuurlijk heel erg voorzichtig zijn met datgene wat je naar buiten brengt, want je wil ze niet beschadigen. Dus in die zin is openheid een wijs begrip waar ik heel voorzichtig mee zou zijn. Maar het bespreekbaar maken op school is volgens de bond altijd aan te bevelen. En dat sociale media een grote impact hebben op kinderen blijkt ook op basisschool Tourmalijn in het Regentessenkwartier in Den Haag. Daar liepen 4 kinderen brandwonden op na het doen van de zogenoemde Deo-challenge. De kinderen uit groep 7 en 8 imiteerden een filmpje van videoblogger Enzo Knol. Deo spuiten op je hand of arm. En hoe langer, hoe beter. Dat is het idee van de Deo Challenge. De populaire videoblogger Enzo Knol plaatst een filmpje erover op het internet. Oh, man. Waarna kinderen thuis ook de challenge aangaan. Ik wist ook niet dat het zo erg zal zijn. Ik had vrijdag gedaan en zondag kwam dit. Een flinke brandwond als gevolg. Hoe kan dat nou?
Het blijkt een brandwond te zijn van een bevriezing. Dus als je langdurig op één plek deodorant gaat sprayen, dan onttrek je heel veel warmte aan die omgeving en ook aan je huid. Waardoor je eigenlijk als een geen verbranding krijgt, maar eigenlijk een bevriezing krijgt. Mijn hand was helemaal bevroren. Ik ging helemaal koud water op mijn hand doen. Toen deed het heel erg pijn. En in het ergste geval moeten de stoere knapen zelfs naar het ziekenhuis voor een dikke operatie. Dat het een diepe brandwond is die misschien zelfs getransplanteerd moet worden om het weer goed dicht te krijgen. Dat is een pijnlijke ingreep. De juf van groep 8 van basisschool Tourmalijn heeft inmiddels een hartig woordje met de jongens gesproken. Iets kan heel populair zijn en je kunt ervoor kiezen om dat meteen ook te doen. Maar als je iets langer nadenkt van is het nou wel verstandig voor me of niet, maak dan echt de juiste keuze. Deodorant, gebruik het waar het voor is. Ga het ook niet uitproberen. En raad het al je vrienden en vriendinnen af om het te doen. Oké, ik stop. Doei, later. Oh, kijk. Oh. Omroep West eert deze week helden. En niet per se supermannen, Spider-Man of Mega Mindy. Maar gewone mensen van wie niemand eigenlijk weet dat ze een held zijn. Vandaag aflevering 2 van Helden en we staan in Zoetermeer en ik heb een bosje bloemen bij me voor Wout. Want die zorgt heel goed voor zijn tweelingbroer Nout. Even kijken of ze thuis zijn. Hallo, ben jij Wout? Ja, en ik ben Nout. En jij bent Nout, nou dan zijn we aan het goede adres. Dan zijn deze voor jou, Wout. Nee, Nout toch? Nee, Wout. Wout? Ja, jongens, nee. Zo wordt het voor mij ook niet makkelijker. Jij bent de moeder. Ja. Jij hebt Wout genomineerd. Ja. Waarom heb je dat gedaan? Nou, omdat Wout ontzettend veel voor zijn tweelingbroer doet. En hij eigenlijk vaak wordt vergeten. Als er dan eens een keer aandacht uitgaat, dan is het eigenlijk altijd naar Nout. Terwijl Wout het ook verdient. En zeker na... na al zijn hulp bij die aanval, wat je eigenlijk niet verwacht van een 5-jarige. Dat vind ik toch wel leuk als hij eens een keer in het zonnetje wordt gezet. Want wat gebeurde er tijdens die aanval? Wat heeft Wout toen gedaan? Wout is heel snel naar beneden gerend om de noodmedicatie te halen. Terwijl ik met de 112 aan de lijn was. En hij heeft alles klaargelegd, dus uit de verpakking gehaald. Het briefje erbij, zodat we nog even goed konden lezen hoe of wat. En vind ik toch wel heel erg knap. Hey Wout, wat vind je ervan dat je nou bloemen hebt gekregen? Leuk. En chocolaatjes vond ik ook leuk. Maar je moet wel delen, hè? Mhm. Een paar chocolaatjes voor jezelf en een paar voor Nout. Mhm. Geef dan een paar. We zijn op. In de Westsafari reizen onze verslaggevers dwars door de regio op jacht naar spontane, bijzondere verhalen. Herman Nanninga en Arbel Esset zijn in Zoetermeer. Herman en Arbel zijn onderweg naar een sportles, maar dan voor een heel onverwachte doelgroep. De tijd dat oudere mensen, senioren, achter de geraniums alleen maar naar buiten zaten te gluren, die is echt definitief voorbij. Hier in Zoetermeer bijvoorbeeld wordt iedere week sporten voor senioren gegeven. Zo, wat is dit, joh? Lekkere muziek. Wat is dit voor gebeuren? Dit is bewegen voor 70-plussers. 70 of 60? 70 en 80 zijn dit hier. Zo, de mythes. Ik word volgens jou ook 80. Meent u niet? Hey. 2, 3 en de squat. Achterste rij naar voren. Is het zwaar? Ja, voor mij wel. U doet het goed. Ja. Maar je moet ook ritmegevoel hebben. Ja, nou ben ik kwijt. Oh, sorry, ik verpest het helemaal. Ja, we gaan elleboogknie. Elleboogknie. 4, 3 en terug achter aan. U had ook kunnen gaan borduren achter de kraan. Nee, dit is leuk. Dit is leuk. De beduren hebben we gehad, de beduurtijd. 1, 2, 3 en... Ja!
Jullie zijn af en toe net kinderen. We hebben er lol in. Leuk toch? Jullie zijn veel te fanatiek. Ja, we zijn veel te fanatiek. Jullie gaan dwars door de muur. Tussen de 70 en de 80, zie je het voor je? Ja, ik ben weg. Het is een hele lekkere ploeg. We kunnen heel veel van elkaar hebben. Ja, dat blijkt wel. Ja. Dat geeft toch wel een stukje voldoening hier altijd. En met zieken enzovoort. Ja, nog weg. En maar tot hoe lang kan je dit volhouden? Is dit niet te zwaar op een gegeven moment? Dan lig aan jezelf. Er zijn hier zo mensen overleden die stukken jonger zijn dan wij. Nou, er zijn er al een paar weggevallen hier. Ja. Ja, dat krijg je dan. Hè. Dat zijn van die, ja, dat is de leeftijd gebonden. Hè. Vandaag bij de, morgen bij de niet. Ja. Dus ik zeg altijd pluk de dag. Ja. En vandaar al die lol hier. Ja, vandaar die lol hier. Verder met het weer, hier is Huub Mizee. De eerste 10 dagen van februari zijn koud geweest, droog, maar ook zonnig. Hoewel natuurlijk de laatste 2 dagen wel weer bewolkt waren. En de komende week zal het weer waarschijnlijk wat zachter worden. Maar nu dus bewolkt, een beetje nevelig en grijs weer, waarbij het vanmiddag zo'n 6 graden was. Dat is op deze foto ook te zien vanuit Delft. En ik kan er meteen bij zeggen dat we vanaf deze week ook een prijs uitlopen voor de mooiste weerfoto. En degene die de mooiste weerfoto maakt, die krijgt die foto afgedrukt op canvas. De winnaar van de mooiste weerfoto die wordt bekendgemaakt in het weekoverzicht dat zaterdag wordt uitgezonden. En op de satellietfoto kunnen we ook het bewolkte weer zien van Nederland. Ten zuidoosten van ons land, vlakbij Zuid-Limburg, daar zijn wel wat opklaringen. Maar het is maar helemaal de vraag of die ons kunnen bereiken op korte termijn. Voorlopig dus blijft het vannacht ook bewolkt, wel droog. De wind is zwak, windkracht 2 tot 3 uit een zuid-zuidoostelijke richting. En de temperatuur daalt tot 3 graden. En ook morgen zal het dus hoogstwaarschijnlijk bewolkt blijven. Ook dan is het droog. De wind wordt wat meer zuidelijk, zwak tot matig en morgenmiddag wordt het dan net als vandaag zo'n graad of 6. Maar dan vrijdag, dan moet er vanuit Frankrijk drogere en ook zachtere lucht onze kant uitkomen. Er komt dan meer zon en het blijft ook dan droog en bij een wat toenemende zuidenwind kan het in de middag zo'n 9 of 10 graden worden. Dankjewel Huub, dit was hem voor nu. Meer nieuws is te vinden op onze website omroepwest.nl, op de app voor de tablet en de mobiel en bij de collega's van 89.3 Radio West. Morgenochtend vanaf 7 uur is er weer een nieuwe uitzending van het TV West Nieuws. Heel graag tot dan en voor nu een hele mooie avond.